100 jaar verlien, op 20 juli 1920, werd voetbalclub Heerenveen oprichtte. Een onderleiding daarvan die op een Frieslanddok de documentaire Oorskier van een machtig man op uit het archief. De documentaire werd maken in 2006 door Riemer van der Velde, oorskiernaam als voorzitter van de club. Hij is hier bekend als een man met een goede noos van jonge talenten. Tal van jonge voetballers die het later vroeg verneemd werden, werden door Van der Velde ontdekt en begonnen haar internationale carrière bij SC Heerenveen. This is the last time that I will say these words. I remember the first time, the first of many words she put into the corner. I held it under the bed, say these things that go away, never do. You say that some things never die. Well, I tried, and I tried something out of the charm, but I wasn't something I forget now, but I seem to last time you fall on me for anything you like. You want last line. You fall on me for anything you like, and yes, make everything right. You fall on me for anything you like, and I Ik had een beltje gekregen. Was toen misschien voorzitter worden van Heerenveen. Toen is het, we was een dieper terug te komen. Hè? Het is net lang een nijtocht. Ik bedoel, ja, doe de steeds hier even wel een schuld van oorlog miljoen goenen. Ja, maar ik dacht dat ik al beter wist toen. Dat weer net zo. Maar ik heb wel het idee dat ze een heleboel dingen net goed doen. Dat is natuurlijk een beetje eigen wezen weer dat. En achteraf jongen, weer het een hele klus. Maar ik eerlijk wijs, maar wel een hele mooie klus. Hij wordt net langzamer. Hij doet niks achteruit. Kom maar in mag terug nou. Achteruit. Hè? Hij zit al op de eind. Sorry. Oeh. Ik kom er wel mooi van aan. Dat is de eerste keer dat ik met ding vaar, dus dat je het wel braaf is, hè? Zo. Ik kom hier gelegen, want ik kies een koffie, mag ik eerlijk zeggen. Wat lijkt je mooi, hè? Ja. Eigenlijk je beter horen van het. Ja, ik kom van. Zo. Ja? Ja. Nou, dit is shit. Zit in de bun, hè? Wat ik die nootje al. Ja, toch? Nou, dan zeg ik er hier niet pak. Ja. Nou ja, Ja. zit dit erin. En er zit er nog een in, hè? Wat nou niet? Ik zou ze dagelijks schellen, dan geloof je het net. Wat is het? Ja, Ga je? alsjeblieft. Zo. En die eten we straks. Ja, als dan het snoepweerseizoen weer begint, dan kriebelt het. Hè? Ik ga wel aan, dan ben ik meer als bang dat er een oor op mijn plak ligt. Dan dacht ik, bliksem, ik moet morgen hier al, en dan ga ik om 12 uur al die kant uit. En dan ga ik in het donker al op plak lezen. Dan gaan we zo aan een leider liggen en dan denk ik, jeetje, nog te let. Hè? Ja. Ja, dat was een wedstrijd van Heerenveen om mist. Ja, maar dan wint hij het naar je voorzitter weer. Dan gaan we aan in de Burgum en dan weer het echt elke dag raak. En Annie rijdt weer een fanatieke fisker. Dus dan zei Annie, ik maat Janne, nee, we hebben 2 kaarten
voor de na-competitie. Dan zei ik, nou ja, wil jij dat Jan nog wat van deed, dan blauw ik de visje. Ja, dat is ik geniet van de voetballer. Als je een handelswaar is een koelkast, die heb ik vroeger verkocht. Daar hiek ik niks mee. Maar een voetballer hakt wel iets, dat vind ik een bepaald gevoel. En als je dat vertalen kennen naar iets staan waarvan je denkt dat brengt datgene wat je zelf vermoedt dat het brengen kon. Ja, dan is dat mooi. Dus die herkennen iets in een voetballer. Dat denken die zullen bij u passen in een bepaalde rol. Nou, als je dat dan, mij kan er in de scouting, met de trainers, in de directie, eerst binnen. En dat vertaalt zich zoals je verwachtte hier dat het gebeurde zo. Ja, dan is dat een hele prettige bijkomstigheid. Het is prettig voor de club. Ik heel prettig voor de voetballer in kwestie. Nou, en die zaken hebben mij kwam er heel vaak wel aan dat we hele positieve ontwikkelingen hebben. Kom nou. Die Goedman van die een keer, die is nou 24. Kun je wat bekoren, voorzitter? Nee, dit is het skakkersfestje, hè. Soms dan denk je van, we gaan ergens heen en we vangen wat en we joggen wat. En, nou, dan is niks. En als je nooit visje vang ik nooit wat. Nou, dit is juist een dag dat er weinig vis is, hè. Dat is het allemaal zitten. En wat schreeuw je dan al hierop nou? Wat ik opschreef? Nou, Annie had me eerst op skraan. Ik zet dan even de opstelling erop. En Annie schreef de naam er even bij en die zet de leeftijden er even bij. Nou, en aan het eind van de wedstrijd dan zet ik er een notitie bij of ik zet er een cijfer bij wat ik van zijn hier vind. Dan 2 is volkomen waardeloos. En 3, dat had ik net zo vol te bezitten. Een 4, nou, die kan je wel eens volgen in de toekomst. Een 5 is interessant en een 6 die mij direct helpen. Dat ben bij ons in Heerenveen eigenlijk de afspraken die we hadden. Nou, het hoogste cijfer wie er hoort maar niet een 4 bij, dus dat is net volle soep. En waar wie dat? Die fjouwer? Nou, het is zo dat ik hem dus even voor je opzichtje. Dan hier Jan-André Frederiksen, die nummer 14 van Mos. Kom mee! En die keeper? Die keeper die staat op een 3, dat is de keeper van Allesund. En daar hebben we op een 2 staan. Dus die had het niveau. Wat er niet was, weer maar die oude net en hier die kringen. Dan zegt de keeper, had ik je dan net jongen van de wereld. Je zit hier nou met z'n beiden. Hoe is de rolverdeling dan? Ik bedoel, zorg je hem naar dezelfde spelers? Of? Nou, ja, Annie shot ik en die had ik een aantal spelers. Die shot er was naar ik, hè? Dat is helder. Maar Annie volgt het wel. En, die had best wel eens een paar dingen waarvan ik denk van, hé, goed, dat is er even aan het denkste. Of dat is die tjoste, die meldt het dan. Dat kan van diverse aard wijzen. Hè? Dat iemand zeer vaardig is, of dat hij een groot loopvermogen had, of iets wat haar opvalt. En zat ik gewoon te zetten, dat vind ik nou iemand die past bij is. Van een weekend een spits, jongen, nou, dat weer echt een atletische spits, maar iemand die ervoor gang, een mooie kerel. En, nooit zeuren, drinken knallen, onvervalst. Hè. Dat is mooi. En je bent altijd in je? Nee, absoluut niet. Maar dat is ik net nodig. Annie mij haar mening over het spelletje en ik te mine. Dat is helder. Maar in Annie haar opmerkingen zit best wel heel vaak iets waarvan ik vind dat je er iets mee kennen. Hoppa! Salto mortale. Die komt volgende keer in China op het Olympische Spel. En net met voetballen. Hey, Janon!
Hoeveel spelers die nou bij Heerenveen zitten, hij hem hier eigenlijk opdoekt? Lasse Nilsson, Aalbeek, Feyerien en destijds hadden we hele grote pogingen om een ondernaam om de speler van die bij Jurgen te zien, die later naar Feyenoord gegaan is. Kim Kjellström van Hekken hebben we geprobeerd bij te gaan. Selakovic, Peter Hansson, een hele berg die later wel bij ons terug te komen binnen, die hebben we af hier voor de tweede trainingsjongen. We hebben ze hier voor het eerst ontdekt. Daar ben er nogal wat. Dat is de kracht van de club. Jonge Scandinavische spelers halen. En wat ik zeg, de ontwikkeling bij Heerenveen is gewoon heel goed. En dan zie je ook, of het dan Denen zijn of Nederlandse voetballers. Je ziet ze overal in Europa voetballen. Ze komen later misschien terecht bij echt de topclub. En daar is Heerenveen gewoon heel bekend van. In hele Scandinavië, met name ook in Denemarken. Maar je ziet die jonge spelers ook de kans krijgen meestal in het eerste. En dat is natuurlijk belangrijk als je jong bent. Ben je natuurlijk vaak op voetbal? Ja, altijd. Altijd eigenlijk. Ja. Dat is met Heerenveen met de wedstrijd ik. Dus dan zie ik van, die weer goed en die hier een mindere dij. Maar bij de Champpartij vond ik dat een uitblinker. Dus ja, dat is wel leuk om ze te analyseren. Ja, en dan het bijvoorbeeld Riemer is helemaal idolaat van die nummer 8. En dan voest die 8 helemaal niks. En dan voest meer die nummer 6. Ken dat dan ook? En dan heb je een discussie over. Ja hoor, dat is prima. Daar kunnen we best wel discussiëren. Ja, en hoe gaat dat zo'n discussie? Hoe gaat het straks dan? Nou, bij jou dus ik wel eens dan na de wedstrijd cijfers. En dan zit er wel eens in tussen, dus dat ik een hollow cijfer jou. Nou, dan shot hij me echt zo aan van, hoe kan dat nou zeggen, hè? Dat jost dan wel, dus die moet toch mensen zo 6 of een zoon hebben. En die had ik dan een 5 jong. Nou, dat snapte dan net dat ik dat net joch. Helaas, dan is natuurlijk alle tijd, hè? Ja, dat denk ik net. Want ik hoop dat ze bij de club mee, trouwens dat train ik niet zo, dat ze bij de club ik af en toe zien zitten dat ik nog iets warm had. En dat wil ik graag. Nou, dat wachten we dus rustig aan. Ik denk dat het zien van wedstrijden is al een feest. Nou, en er ben best wel eens wat oorzaken dat ik nog wat voor de club betekenen ken. En dat wil ik graag. En ik hoop dat de man dan ik post, om het zo te zeggen. Hè. Maar dat wordt dan een adviserende rol, dat is toch niks voor jou? Jawel, maar aan de ene kant schokt er wat je op. Of aan de andere kant schok ik nooit. Dus, en ik hoop dat de positieve dingen die ik voor mezelf daarin schok, dat die nog mooier binnen dan wat ik nou al vermoed dat ze binnen. En ik hoop net dat het ik negatieve gevallen had. Men had wel door een zwart gat en dat soort dingen. Nou, ik probeer dat te voorkomen. Dat is ongelooflijk mijn best voor. Kist uitlezen wat dan de dingen binnen West een beetje synopsis? Nou, dat net met iedere dag hoeven. En wat een oorcontact met meestal waar ik nou een werkcontact mee heb. Daarvoor horen we de verhoudingen weer hoor. Nou, ik hoop net dat de contacten nooit worden, maar dat de verhoudingen nooit worden, dat is helder. Ik ben inderdaad gewoon inderdaad die mij zo'n spits van krijgen. Maar de meeste vrienden van mij die zal die mij een goed moment. En dat vind ik zelf. Ik wil er echt niet om stoppen. Ik wil wat optie in die tijd die daarna komt. Maar ik heb er alle vertrouwen in dat ik dat wel op een nette manier overleef. Riemer, hij loopt gewoon rond of in de spelershome in de kleedkamer een beetje lollen met de spelers. Dus je hebt een hele vrije, hoe zeg je dat, hele ontspannen atmosfeer op de club. En dat is gewoon
heel prettig, vind ik. En hij is ook wordt dan gezegd, een van de weinige voorzitters met echt verstand van voetbal, hè? Zegt hij zelf, ja, dat klopt, ja. Maar ja, hij heeft wel veel spelers gescout, dus... maar ja, ik denk dat ieder voorzitter wel een beetje verstand heeft van voetballen. Ja, maar het uurige leeftijd bakte. We hebben Wijting, dit is Wijting. En we hebben Heilbot. En ja, wat hebben we nog meer? Pangavis. Dat is pangaasjes. Nou, dat is een vis uit Vietnam, geloof ik, zo ongeveer. Napalm met de krijg uit. Dus dat is een lekkere vis. Wordt nou een beetje omgezakt. Ja, anders komt er niet ding meer bij, hè? En jullie dan... als hij er nog even eerst uit gaat... Zo. Alles goed? Goed zo. Ja. Nou ja, jammer van het water en van de Rijn. Ja, het is net door. Hierheen. Grote auto's. Maar ze maar drinken al leren, hè? Ik denk dat nog alles onder controle. Ik doe even een ski en blouse aan en dan... Wat hoeveel mensen kom je nou? Geen idee. We gaan geen uitnodiging sturen. Ze komen maar gewoon. Iedereen die denkt, ik wil die snipperdijk en die komt. Dat kan wel zo'n boel worden. Ja, ik ben best wel geweest. Hier zijn nog wat rotjes, jongens. Als je die... Eet smakelijk. Wat denk je, hoe zeilen rein weer? Dan krijg ik een vreemd wat ze eten. Maar ik weet net hoe hij heet. What's your name? What's your name? And your name is? Jimmy. Jimmy. Maar een rugnummer. Number? 36. 36. Oh, 36. Hey. Historisch niet, man. Paul, heb je een beetje verstand van scootjes zien? Er komt er steeds meer in, moet ik zeggen. Ja? Sinds ik hier ben, ik woon in Gouw, dus dan worden we wel mee besmet. Ja, Ze doen het aardig goed, dus ik ben benieuwd vandaag. Moet jij niet mee, Brian? Nee, ik hoor alleen de nieuwelingen die krijgen de luxe om op de boot te gaan. En, wij zitten hier samen gezellig met de vrouwen. En, het gaat meer om de gezelligheid en iedereen rond elkaar. En die boot ja, voor de Friese is dat natuurlijk iets speciaals, maar wij kijken gewoon en genieten mee. Het is wel uniek, hè? Hier bij de voorzitter thuis. Dat is zo'n beetje de stijl van Heerenveen. Eigenlijk zitten hier nog veel mensen die gewoon binnen en buiten komen lopen. Iedereen is welkom en visje eten. Dat is wel leuk. Heel starig. En het tweede is nog een heel soort dom. Die zitten er beide wat in de leiden en die luistert van me gewoon. Heerenveen maakt een beetje... Hij had zien Orski redelijk beteerde onkundige. Ja. Zou hij er speed van krijgen? Volgens mij had hij er al speed van. Ja, dat hij altijd. Ik kan me net voorstellen dat het net had. Want het is je leven en het is je grote hobby is het. Nou ja, en op het moment dat je zit dat je stopt, en dan neem je dus een verstandig besluit. Hè? Want je mag een keer stoppen en je kan het zelf beter bepalen dan het oor van je bepaalt. Maar op het moment dat je het zijn gaat, dan ga je speed. Want dan denk je van ja, ik wil een schopje langer kent. Dat wie bij mij samen, maar dat wie bij SBM net oors. Dat weet ik absoluut zeker. We zitten dan hier en dan zit je even met elkaar zo te praten. Kom elkaar tegen, loop je weg en dan zeggen we, ik zit ook rond de leeftijd dat je uit je carrière moet stappen, zeg maar. En ja, Riemer, pensioen gaan we, hè? Nee, praat niet van pensioen, weet je, zo die reacties dan. Nee, dat betekent eigenlijk ook dat hij altijd bij dat voetbal zal blijven. Ja, direct, altijd met mensen te maken. En hij wil graag scouten, hij wil graag rond, wat hij nou ook allemaal doet. Dus wat dat betreft wordt hij wel gecompenseerd. Ja, het zou ook niet verstandig zijn om nu te zeggen van oké, Riemer, dit was het dan. En dat hij niet langer betrokken blijft bij de club. Ik denk ook van de clubzijde dat je het nooit moet doen. Er zijn altijd vernieuwingen in, waar ook in een club of in een bedrijf of wat dan ook. Je moet ook oppassen dat je nooit te lang op een positie blijft zitten. Of dat je er helemaal krampachtig aan vasthoudt. Zo is hij helemaal ook niet. Maar dat het een grote liefde is en dat is heel moeilijk om dat helemaal los te laten. Maar ik denk niet dat dat zo gebeurt. Hij zal, als men verstandig is
Misschien wat minder in de publiciteit, maar hij zal toch heel vaak dienen als, ja, als vraagbak. Dracht, nu bakboord. Dracht, kan jou net rekken. Nee, ja. Plaats tegen, heb ik geen pakken bij, jongens. Want daar is, ja, en de alle gezicht nu op de linkse manoeuvre. Ja hoor. Hij leert het al, hoor. Je doet maar even spreekt die Fries. Ik kan ook geweldig goed onderhandelen. Dus hij weet precies wat zijn eigen limit leidt. En dan shot er naar een oor en denkt van, nou, die kunnen we nou wat uitrekken. Hè? Daar had ik een geweldig gevoel voor. Komt dat door zijn achtergrond als in de detailhandel? Oh, dat kan. Dat weet ik net, maar volgens mij is dat ik word mij geboren. Het is gewoon een man met een heel grote handelsgeest. Ik heb met Riemen eigenlijk nooit zwaar onderhandeld. Het ging wel vaak zo van, we hebben interesse voor die speler wederzijds, zeg maar. Dan kwamen we in principe tot een groot akkoord, zeg maar. En dan werd het door zijn en mijn mensen verder uitgewerkt op detail. Ja. Maar hij kan wel onderhandelen, volgens mij. Ja, nee, dat lijkt mij ook. Het is een echte koopman. Dat lijkt mij ook. Dat wist ik ook. Daarom zei ik, van ik ben van nature geen koopman. Ik kom uit een iets andere achtergrond. Dus ik denk, ja, ik ga niet met de koopman, want dan word ik per definitie word ik gepakt. Dat geldt bij gelijksport, het spoedschap langbaar. Dat geldt voor Paulsijn, dat geldt voor Snits en Grauw. Die komt vol dichterbij, omdat Pieter Grauwer gewoon een beetje zit zag voor het weddenveen en het verdedigend zien. Ik vind eigenlijk iedere schipper die aan mij doet, of iedere maning, ik vind feest op zich het allerbelangrijkste. Dus ik vind net dat ik iets speciaals ga. Ik vind het wel leuk om, daar ken ik er meestal van Langbaar. En ik vind Elbert een hele bijzondere man. Ze hakken wel meer, ja. Ik vind dat een mooie kerels. Nou, en als je dat verschijnt, dan vind ik dat wel goed. Dat Gronsma hoort een wereldprestatie. Nou, het Jereveen nou om de tonnen, als het ware, achter Jesse Gronsma zelfs. En dan 12 de Jereveen is zeker het waard. Die vinden er nou, hè? Ja. Dat was nou ja, dat is goed, jongen. Commissie. Omgeert me net. Oké. Dan nemen we daarin op. Ja. Dat is goed? Ja, dat is goed. Riemen zei dat hij het misschien wel een beetje missen gaat, maar volgens mij is het ook mis. Ja, dat denk ik wel, maar ik ken er nog net hoe naar denken. Ik wil er eigenlijk net hoe naar denken. Nee, was het een beetje uitstellen? Ja. Maar ik denk dat het... Ja, je zag het wel. Ja, maar het is gauw in oktober als tingst. Ja, het vlingert voorbij. Nou ja, we joggen wel. Ja. Wist je? En je er een beetje op in oktober? Nou ja, dat afscheid dat is met de wedstrijd van PSV. En nou ja, dan is het gewoon... doei. En we zwaaien even. Kleer toch? Ja, heb ik daar mijn bloemetwijkelijke volle aardigheid aan gehad. Dat weet je natuurlijk net. Ik heb ook hele periode een heel fanatiek visje. En op een gegeven moment is dat ik wel wat voor heb. Nou, misschien ik nog wat fanatieke visje. En komt voetbal wat op het tweede plan op. Misschien ook wel andere dingen. Misschien reis ik Harry Musquet wel elke weekend achter mij. Of Griet Wiersma en Anneke Dauma of een of andere leuke band. Een omke van mij die zei een keer toen ik 40 toen zei, dan bist door de helft. En dan had je de mooiste helft gewoon. Maar ik vind de tweede helft ook nog wel mooi, hè? Dus wat dat ik hier dan valt het best voor mij. Golven is bij hem een fantastische sport. En als we op trainingskamp binnen, dan moet er een golfbaan in de buurt wezen. Nou, en we hier een trainingskamp in Spanje beland. Dat is een heel mooi park, dat heet La Manga. Maar een fantastische golfbaan. Hele leuke accommodatie, maar enorm mooi film. Er is een stuk of zo'n film die eigendom binnen van de Noorse voetbalbond. Nou ja, dat is voor u een uniek plek om een trainingskamp te doen. En dat wil ik helemaal kleren. Ik ben er geweest. Ik heb al het pensioen. Ik heb met de managers van het hotel, van het park, alles wie kleren, alles kleermaken. Dagen met wandelweest? Dagen met wandelweest. Ik ben er 3 dagen ben ik aan touw geweest om de hele accommodatie te bezien. Nou, dat is echt fantastisch.
Nou, en toen kwam het. Toen bleek dus dat er een heel groot internationaal golftoernooi op die baan weer. En onze voorzitter achter die mensen aan golven moest. Dus dat konden net eerder als jongens een uur of 6 pas golven. Nou, dat wilde dus net. Dat kon niet. Dus hij blaasde dat. Hij belde mij, dat gaan we net in. Hij zei, je ziet eens maar wat oors. Maar dat weer 2 weken voordat we dus eigenlijk op trainingskamp zouden. Nou ja, vind dan nog maar wat oors. Dus toen ben ik hals op kop naar Malaga vliegen. En daar heb ik dus nog iets van in Torremolinos. Dat weer wel fantastisch, maar net als derde natuurlijk. Maar het hele spel gewoon goed omdat hij het golfen wil. Back in the old days, tight like a fight, used to hang with the devil in the broad daylight. We had him rule, a walk on bound, till we had him roll, a kind of falling out. Show me the low, you showed me the down, called it the happy lowdown. We used to rock some tunes with a guy named Lloyd. Lloyd still got them Polaroids. Daylight, bright. In die opposition, meneer de Boer. Hoe mooi ballen dat weer. Wordt 12 op de green, hè? En je leidt krijg op de achterkant. Je bent meer dan tevreden. Zo is dat. Ja, maar met het waar ben ik al tevreden, hè? De kinderen in principe niks gebeuren. Dat wordt lippelap dan ik altijd. Het is net een beter leven, een mooi leven, maar dit is toch een mooi leven, hè? Ja, prima. Nou, daar gaat hij weer, hè? Oeh, die stut. Dat is een dommet. Die knippen we eruit. Ken Riemen wat hoe hij verlies? Hij had er een hekel aan. Ja? Hij wint wel vaak voor mij en dat vind ik wel niks. Ja, het is nog net zo makkelijk. Huh? You get your money, you get your night. Just leave me alone up in the... I need Zo. some sugar, Als er ooit eens een moment is op de stad, maar dit het moment. Is die iets van het stadion is clear. We gaan een elftal waarvan ik vind dat het picobello is, goed elftal hebben. Ik denk dat we nog nooit zo sterk elftal gaan hebben, dat gevoel hier ik. Nou, en we gaan een financiële situatie zelf binnen de club. Die is binnen Nederland uniek. Nou, en daardoor een stadion vol met goedwillende supporters. Nou, dat is toch feest om dat over te dragen en daarbij te bloemen. Dus een mooi moment. broad daylight.